Als ik tijd had, dan ging het laan even in. Ter ontspanning. Ja, heerlijk hè. Even een kop leegmaatje, even lekker in het laan struinen. En de meesten zie je met wat ze kwijt ben, ik zie je met wat ik graag wil. Maar ik denk dat ook in Shannon, dat is wat bijzonders. Dat is heel apart. Ik vind in het laan het ziekje en toen vond ik een trotseerleer. Een trotseerleer is een leer, een dakleer nemen ze het ook wel. En de gildemakkers die leerden dat heel vaak achter op het werk wat ze deden. In dit geval, hier staat een mandje op mijn rustig ijzer in de hand. Een paar hoentjes. En de letters I, W. En in het midden het kapeltje. Wat Its Willemsma maken had. En ik denk, I, W, Its Willemsma, het kapeltje, de hoentjes, de man met rustig ijzer. Nou, dat kan bijna geen tafel worden. Dit is 200 jaar oud en Its Willemsma, die leeft nog, de kunstenaar. Dus, nou, dat vond ik heel bijzonder. Ah, jongens. Hey. Hey, man. Ah, die Its. Hoi. Hoi, Hoe is het? Best. Scott Leen, hè? Ja. Wat heeft hier al hier? Ik ga wat moois voelen in het boek die we zien. Het is ongeveer 200 jaar oud. Nu vond ik hier een man. Ja? Met een rustig ijzer in de hand. Ja? Een paar hoentjes. Ja, inderdaad. En het kapeltje op een zeedik. En de letters I, W. Its Willemsma. Ja, ik denk, is dit nou tafel of is dit wat oors? Ja, ik weet het net, jong, wat dit tafel is. Hoe zie je dit? Ja, dat is wel een apart netje. Wat een apart stukje goed. Of zo er in Wester die 200 jaar lang vast is in de gaven hier. Ja, nou ja, jongen. Ja, god, jongen. Ik geloof nooit dat zijn zulke dingen, maar misschien heeft het wel gelijk. Hoe is het mogelijk, netje? Onvoorstelbaar, hè? Ja, hoe is het mogelijk? Ja, en inderdaad van hoe. En vielen jou nou ook extra speciaal? Nee, ik viel me net extra speciaal, nee. Nee. Omdat je komst voor zijn is? Ja, dat misschien is het, maar ja, nee, ik viel er me net specialer om, of nee, dat net. Maar ik vind het wel heel frappant, hoor. Het is wel heel frappant al hier. Het is wel het verhaal klopt wel. Ja. Van Feijen, ja. Hier komen we de kikkersprong binnen. Aan de reden triestrooistuin is de kikkers. Ja. En je bent er in alle vormen en maten, en zowel in het wild als van stien en hout, maar dat zijn maar wat in. Het zit trouwens hele tuin verbreiden. Hier worden hierachter ontvangen met een kikkerorkest. Je hebt 6 verschillende vevers in heel groot van verschillende formaten, bij heel grote en belitsters dat dit is. We hebben natuurlijke vevers, dus geen folie of zijn. En ja, normaal zit je de kikkers tussen, maar op het moment ben je even net als in. Ik ben hem druk, nog een heel grote karper. Dat nog gaat onder de. Correct, ja. Maar ik zie nog geen kikker. Nee, dat is het waar. Het er ook met je invloed op. Op het moment is het even wat koeler dan de laatste dagen. En het is heel sneu, maar de kikkers tot nog let het afweten. Maar dat is meestal zo, je zegt, maar het is er net. Als je naar het anders gaat met pinamoelen en je zit er, dan heb je geen pinamoelen. En als je thuis bent, dan zeg je, ja, dat wordt zeer en dat met de kikkers ik zeg.
Dat zie je het al in, hè? Ja, dat weet ik er hier, maar nog net. Hier is nog weer vertrokken. Want dit wil echt zijn dat je kikkers zitten. Nou ja, het komt met ongelooflijke oersen staan gewoon, maar ja, het is echt weer. Ik kan het helpen. Nee. Wat voor soorten dan? We hebben hier eigenlijk 2 kikkers, 2 soorten. En dat is de bruine en de groene en de potten. En hier we hebben op het moment hier zit vaak bruine kikkers en die grotere vivers binnen vaak de groene kikkers. Maar ja, je maakt me milieu op mijn woord. Op het moment ben je er even niet verdekt opsteld. Dus dit is net alleen maar kikkers hier. Het is net alleen kikkers. Nee, ik hou heel wat van beesten. Ik ga altijd wat skiën en wat vleesvee gewoon. Maar staat gewoon, dat voortgroeit. En de tuin is groter gegroeid. De beesten zijn druk gegroeid en de tuin is alleen maar groter gegaan. En daar is dit eigenlijk van opbouwen. Dat hart leidt eigenlijk wel een beetje bij het vee. Maar ja, met de moeilijkheden en regeltjes en hobbymatig is daar net vol meer eigenlijk om nog vee te gaan. Want kikkers hoef je geen eermerken. Kikkers hoef je geen eermerken, die redden het zelf. En dat is op zich ideaal. Daar ga je eigenlijk geen omzien. Dat is makkelijk vee om op te hingen.